keer om bij de Baasrode Veerstraat. Oké. Hier de veerboot. Hoeveel kost dat, mevrouw? Dat is gratis. Dat is gratis. En wat is de naam van de stad hier? Aan de overkant Baasrode. Waasrode. Baasrode, ja. Waasrode, oké. En is dat ieder 30 minuten? Ja. Alleen om 12:30 denk ik. Bedankt. Gelukkig weekend nog. Ja, bedankt. Hè. Ja, salutjes, bedankt. Dan een prettige dag. Ja, voor jullie ook.
die knooppunten. Helemaal niet, het is de eerste keer dat ik hier kom. Ah, want die mensen kinderen die zijn ook verkeerd volgens Ah ja. Die zijn ook een route aan het volgen met de fietsen. Ja, ik ben ook op verkenning. Ah, Ja.